Misschien heb je hem wel jongen, daar verderop, dan zul je naast, daar zit de goorst. En je net. Tussen Ternaat en Wierum staan twee rede stwollen in de greide onder de Zeediek. Boer Johan Dijkstra had de reedkleurige stwoltjes pleets die al zo'n oktober verleden jaar voor vraagtekens zwaagje. We kwamen meer mooi het idee. Die zei, als les van goorsten had, maar er een rede stwollen niet zetten. Nou, dan vertrouwde ik het helemaal. Ik ga nog even wachten. Ik denk van ja, ik dadelijk gek. De rede stwollen niet loon, iedereen genezen. Dus ik had die naar de nooit vregen en toen kwam ik bij een boer in Greensloon en die dat. Die zei de reden stwollen niet loon en die zei het helpt. Het schijnt dat goorsten, ja, dat die dat net vertrouwen en dan een oorsteek op ziekje. De alternatieve vogelverschrikkers jouwen een apart beeld aan het landschap. Werken tieke goed en binnen de nijst ook nog van een prikkie te keep. Ik denk, ik zal net een ijzer erin zetten, dus ik ben naar de wisselskaart niet dagen. En voor €10 was het wollen halen. Dan moest het net omhoog gaan.